Sylvania met een voorstel komt over het CMC. Waar gaat het om? Er is al lange tijd, eigenlijk sinds de oprichting van het CMC, een grote schuld op het gebouw. Met de College Financieel Toezicht is zij al langer, de minister van Gezondheid en minister van Financiën, bezig om te kijken hoe deze schulden kunnen worden opgenomen in de begroting en dergelijke. Maar nu is Sylvania met een reactie gekomen waarin hij stelt dat er is gesproken met de algemeen directeur van het instituut en in de Raad van Ministers. Maar een belangrijk punt zou moeten zijn dat het land verantwoordelijk blijft voor de kapitaalkosten voor de bouw van het nieuwe ziekenhuis. Dat is namelijk 18 miljoen gulden per jaar. Maar dat het beslissende punt volgens de minister is dat het ziekenhuisgebouw eigendom van het land moet worden. Het land zal dan zelf de kapitaalkosten van de leningen dragen. Bovendien zal het land aparte afspraken maken over de aflossingen van de leningen aan een consortium dat verantwoordelijk is geweest voor de bouw van het ziekenhuis. Dus in plaats van elke keer meer kijken wat er betaald moet worden, is het de bedoeling dat er een weg wordt ingeslagen waarbij het ziekenhuis eigendom wordt voor het land, van het land, die dan ook verantwoordelijk is voor de schulden. Daarover heeft minister Sylvania een brief geschreven aan het CFM.